Jorrit Bergsma het sneun het Iepen NK marathonrieden op het natuurreis van de Wijssenseewoen. De ridder van Aardeboorn ontsnapte in de laatste kilometer uit een kopgroep van jontje rieders en kwam solo uit de eindstreek. Gary Hackman eindigde als tweede in de sprint om het zilver. Jouke Hogeveen wat te redden. In 2003 pakte Bergsma al de titel op het Iepen NK op natuurreis. Bij de vrouw won Carla Ketel-Lapper-Zielman van Rottem. En wat heeft hij dat mooi gespeeld. Ik dacht, gewoon alles of niets. Gewoon een drukke finale, zeg maar. Chaotisch. En ik zag ze even twijfelen. Ariens, die zei mee tegen Hekman. En dat stond even stil. Dus ik had gelijk een gat en ik dacht, nu vol door. Hoe mooi is dit? Ja, dit is wel heel lekker. Dus vorig jaar was ik Nederlands kampioen op kunstijs. Dit jaar verloren die titel en de wereldtitel 10 kilometer ga ik ook verliezen. Dus dat is heel mooi dat ik hier toch alvast een mooie titel heb.